Ja mensen, het is weer tijd voor een vrijwilliger van de week te benoemen. En we zitten nu in de residentie Breie-Linde. Heb ik goed gezegd. En neven mij zit Marjan. En Marjan, dat heeft ons gezegd, namens het hele gezelschap hier, vieren met een geweldige vrijwilliger. En een zeldzame mens. We weten echt niet wat we moeten doen als er dadelijk niet meer is. Ik kom gans uit Kerkschrooi. Ja, daar kan hij ook niks aan doen. Hè. Maar hij woont in Remuin. En die hoeven we met te bellen. En hij is er, hij doet alles. Hij doet echt alles. Ja, wat is dan alles? Nou, hij doet de boodschappen, hij doet voor iedereen invallen, hij doet de versieren, het kine, de boodschappen, het schoelen, ja, noem maar op, hij doet het. De klusjes. Alles wat gedaan moet worden, werd door Frits gedaan. Nou, en ja, dat is je zit natuurlijk allemaal vrijwilligers in principe. Hè? Maar dit is dan de vrijwilliger die echt de mannetje van alles is. Ja. Als hij er niet meer is, dan kunnen we opdoeken. Is dat zo? Ja, dat is zo. Ja, dat is nogal, als je zo gaat zeggen. Dat betekent namelijk dat voor arm zijn in vrijwilligers. Oh ja, dat is heel Die- erg. Ja. Heel erg. Die ook nog alles kennen. Ik bedoel, ik hoorde er net zeggen, Geer snakt natuurlijk nog kienprijzen. Hè, voor de mensen die wat toen denken, Frank, ik heb nog geen kienprijzen. Hier kunnen we die kwijt, want die werd nog een paar keer de week gekend. Ja, al 1 keer per week. Maar ja, en dan zijn er verschillende prijzen. Dus als je de prijs toegezet hebt, dat zijn even metgenomen in het programma, hè, dan meld je even. Het kan ook via Frits, want dan kun je het gewoon holen dan. Hè. Ja, dat kunnen we direct holen. En nu vertel me, wat is eigenlijk die residentie hier? Wat moet een burger die dat niet weet zich daarbij voorstellen? Nou, je kunt die mensen 's middags een tasje koffie of thee of een pilsje komen drinken. En echt prijzen die wat. Een tas koffie kost €1. En een pils of een glaasje wien of cola of wat dan ook kost 1,50. Dus voor het geld hoeft het niet te laten. En dat is 's middags dan op dinsdag, woensdag en donderdag. En dinsdagavond is prijskaarten. Het kost €3 en de prijsjes zijn er ook nog. Wel, dit moet ingeven aan prijskaarten. Welke soort kaarten doet je dan? Welke spellen? Jokeren. Dus gewoon jokeren naar de punten opschrijven. Met 40 op de tafel. Ja, met 40 op het tafel. Ja, dat werd ook gevoetbald, dat is zeker. En dan donderdagavond hebben we kine. En vrijdag hebben we joelen. Vrijdagavond. Nou, maar Jan, dat is geweldig wie je dat dan vertelt. Maar ik zit hier dan, zal ik maar zeggen, op de Brede Weg. Onder is het gebroek Lindelaan. En al die mensen die hier in die omgeving wonen, kunnen gebruik maken van deze residentie, begreep ik. Want dat is van de woningcoöperatie, of niet? Ja, dit is van de woningcoöperatie en er zijn er verschillende bij aangesloten. Je kunt niet van bij dit goed hier met een hoop mensen. Nee, maar wat hier bij dit gezelschap hoort. Dus die jongen, en die moeten er geld voor betalen. Dat werd er automatisch afgehaald. Ook als ze er geen gebruik van maakt. Ja, dan moet het zit gewoon bij de huur. Hè? Nou, en dan ga ik nu naar Frits. Ja, Frits Paulussen. Ja, Paulussen, dat is al niet zo'n algemene Limburgse naam. Of al, dat is al een bijzondere naam. Hè? Nou, dat komt toch, ben ik dat zo zien, in Maastricht, Spouwbeek en ja, Kerkrade dan natuurlijk. Hè. Ja, in het zuiden eigenlijk kunt ik het meer veel, zou ik zien. Maar u spreekt in eigen Kerkrade. Nou, ik ben dus van beroep ben ik militair geweest. Oh, ja. En daar heb ik dus eigenlijk een beetje het kerkraadsplaat, het Limburgs, naar achter moeten duwen. Want er wordt meteen veel kolenboeren, limbo en dan weet je wie het geeft. Zo gauw dat die een beetje dialect huren. Uit Limburg, dan denken ze sowieso dat ze een Pruis is. Hè? En dat heb ik dus door de jaren heen, een beetje verloren. Wanneer ik in kerk kom, dan zeggen ze... Het bezoek, vanaf, zeggen ze dan. Ja, zeggen ze, de kent ze die moddersport net al meer spreken. Mijn aandeleiders die zo te vroeg in Amsterdam en toen noemden ze mij als Remunjeneer ook een limbo, ook een kolenboer. Dus in principe waar mijn vader mee werken, dus die kosten wat met leven. Maar ik snap wel wat ze zegt. Maar dan woont ze eigenlijk vogelvlucht 2 kilometer vanaf. Hemelsbreed een kilometer, denk ik. Een kilometer. Ja. Dan zoveel toch op vind je. Maar wat trekt dich dan? Zijn het die knappe vrouw die trekt? Of wat trekt dich eigenlijk naar dit gebouw?
ook wel een beetje. Ja. Nee, maar ook de gezelligheid en dingen. Ik ben hier eigenlijk ingerold. Ik ben penningmeester van de bewonerscommissie aan de Linde. Dat is die. Dat is dus ook een van de commissies die dus hij zit. Die is weer van Wonen Limburg. En deze residentie Breie-Linde, dat is op een gegeven moment weer van Wonen Zuid. Ja. En dat gaat om de Heerban Breiweg, dat is deze flat. En dat is kwartier Neel aan de Lindelaan. En een jaar of 6, 7 geleden, toen begonnen de mensen van BC aan de Linde. Dat zijn dus 3 complexen van Wonen Limburg die aan de Lindelaan liggen. Die begonnen ook te bouwen voor wel ook wel een ontmoetingsruimte. Want we worden erachter gekomen dat hier dus een ontmoetingsruimte wordt. En toen zijn we dus gaan vragen, enquête gehouden naar de mensen. Nou, ze wouden wel allemaal. Alleen de constructie zoals die hier was met Wonen Zuid, dat de mensen dus in hun huur-servicekosten dus op een gegeven moment de bijdrage doen voor deze ruimte, die worden dus bij Wonen Limburg niet meer te realiseren. Dus er worden ze aangewezen op de vrijgevigheid van de mensen, dat ze dus door aan meededen. En daar is dus een modus gevonden dat voor dat via de BC, die dus een bijdrage levert, en via het Leefbaarheidsfonds van Wonen Limburg en van Wonen Zuid, die dus ook weer een bijdrage leveren. Omdat dus de mensen hier zelf die bijdrage via de servicekosten leveren. Maar uiteindelijk zijn we dus in 2019 zijn we dus op een gegeven moment dan hier begonnen. En ja, we zijn er ingerold. En toen hebben we dus op een gegeven moment met een aantal vrijwilligers, dat zijn nog 4 draaidames en 2 heren, met André dus en Mich erbij. En we houden dan de zaak hier draaiende. Maar dat was nog bij de Wapenbroeders, Jurg. Voor welke lichting was het toen? Ik was 68-1. Oh, ik 66-2, maar dat heeft te maken als ik vrijwillig was. Nee, ik ben niet lager als ik, maar... Nee, maar ik ben vrijwillig geweest en toen was... Ik word beroeps, ja. En want dat is... weet je, we vertellen alleen maar wat er hier doet. Maar ondertussen hoor ik ook al dat er penningmeester is. En dat er bij de Wapenbroeders zit. Dat had ook Marjan mij ook al verteld. Ja. Maar heb ze nog tijd over? Je hebt geen tijd over voor een van die vrouw die bewijzen. Nee, daarom mag ik dus ook komen, omdat ik het sowieso druk ben. Nee. Ik snap wel. Ik ken die pas van misschien een keer geleden. Maar ik snap wel dat die mensen zeggen, Frits, dat is voor ons wel een fantastische vrijwilliger. Het zou ook een fantastische dame zijn. Want mensen op een gegeven moment... nee, maar als er geen klik is, dat helemaal. Als je geen klik hebt met de mensen die gebruik maken van die ruimte en die neemt met dicht, dan is het gauw over. Dan kan ze het vergeten. Maar toen moest wel zorgen voor als er iets gaat gebeuren, net als bij tijd van de lettergrafils met versieren, dat ze een opvolger hebben. Jongen, want die kind zit zomaar wegblijven. Ja, maar dan ga ik zitten en dan zeg ik wat ze allemaal moeten doen. Ja. en dan maar hopen dat dat zo gaat dan. Hè. Ja. Nee, maar Loes, dat is een samenwerking en vervullen elkaar aan. Dat is geweldig. Want dat huurt dus ook erbij. Hè. Ja. Nou even, iemand van de dames iets aan toe te voegen, of André, ik hoor dat toen André iets had. Ja, geweldig ook, hè. Als er André iets dan heb je al een voordeel, hè. En misschien iets aan toe te voegen hier aan wat deze man vertelt, of wat Marjan hier zag heeft. Zit je echt tevreden met hem? Ja, zeker weten. Nou, Tevreden zeker, ja. Dan gaan we nu, André ook. Ja. Onmisbaar, meneer Friet. Onmisbaar. Ja, dat hadden die dames ook al gezegd. Hè. Ja, dan moesten de bloemen, geef hem mee, die bloemen. Ja. Die staan hier achter. We hebben de bloemen en die komen altijd van Ummer. En niet dat je denkt dat de mens, dat een Ummer, dat het een bloemenzaak is. De man heet zo. Dat is een Turkse jong, die heet Ummer. Ik kan er ook niks aan doen. Die heeft nog niks aan doen. Hij heeft 2 zaken, 1 aan de statie hier en 1 aan de statie en weer. Dan moet je even op zo'n Frits en dan moet Marjan nog even kussen voor het beeld. Dus dat is wel leuk. Ja, proficiat, bedankt. Dankjewel. En die is Oké. En dan heb ik al vlaaien. 2,5 vlaaien. Kreumelen vlaaien, die is van Heerschap.
En de kindgebakken heerschap, hè. En ja, die moet ik maar zelf ongeveer verdelen. Onder de vrijwilligers. En dan hebben ze nog iets aan toe te voegen. En de mensen, wat is God, als iemand zich wilt aanmelden. De prijs hebben we al gezegd. Maar als er echt nog een vrijwilliger is, en zeker dat hier een beetje in de buurt, en ik klik met die dames. Ja. En ook met André, de andere vrijwilliger. En ik klik met dich. Ja, dan moeten ze zich melden. En dat kan bij Marjan en dat kan bij dich. Het kind gewoon, even komen. De tea heb je gehoord van Marjan, wanneer het hier is. Kom gewoon eens een keer, als je in de buurt zit, een testje koffie drinken. En als je een keer met wilt kiezen, of met wilt kaarten, of schoelen. Niet alleen kunnen mensen prijzen afgeven, maar we vragen er nog op een gegeven moment de supermarkten in de buurt. We kunnen nog sponsoren gebruiken voor prijzen. Die hebben de hele winkel vol. Dus, ja, maar dat is... Geef een seintje. Het is Heerbaan Breiweg 1A. Ja. En het kan gebracht worden, want ze hebben allemaal bezorgdiensten. Ja. En dan de bestelwagen moet voor de deur staan als je niet... Wagen voor een uitzondering voor nee, maar daar hadden we al inbegrepen in wat Marjan zei. Iedereen die sponsor wil zijn. Of toevallig zijn er ook wat mensen zeggen, die hebben een tijd lang een bedrijfje gehad. En zeggen, nou we hebben nog wat spulletjes, leuk. Liggen er gewoon te vuurt. Als ze nog ingepakt zijn, laaien ze uit. Kom niet met een tweedehands PC-bril, want er is al van even te wachten. Hè? Dat hebben we zelf. Ja, geweldig. Ja, Frits, de bus van mij natuurlijk ook even die vrijwilligers die echt die erbij horen. Want waren verzongen vrijwilligers in het Romeintje helemaal niks. En dan hadden we allemaal net die feestjes. En dan kosten we ook net de vrijwillig van de wijk roepen. Maar dat geldt ook voor die andere mensen die hier zitten. En of dat nu Marjan is, of Dekant, of André. Zonder vrijwilligers geeft dit niet. En dat betekent dan vereenzamen vrijboven in het hok of toch ergens. En dat is ook niet de bedoeling. Dus blijf kiezen, blijf schoelen, blijf kaarten. Maar blijf... En niet te veel takken. Hè. Ja, dat is echt... Die mevrouw die spreekt echt plat Romeins. Die zei net al tegen iemand wat die gezegd, hij die lip. Die denkt, oh. Ik denk, Remeutser... Dat weet ik nog wel. Remeutser kan dat niet. Hè. Goed. Is dat in plaats van... Ja. Oké. En ik ga er wel van... Hier in deze week, we spreken we ook aan met een beetje Pegoens. En dat hoort er allemaal bij. Beste lui, het was hier weer geweldig om even de vrijwilliger van de wijk te doen. Frits is een bijzondere mens, André ook. Maar die dames die erbij zijn, die hebben toch een bepaalde aantrekkingskracht. Dat Frits zei, dat vrijwilligerswerk blijf ik hier doen. Dus heb je ook zo'n vrijwilliger bij je in de buurt? Laat het dus even weten. Dan komen we even langs. Met me de cameraman, Perry. En dan maken we weer een opname. Ik zou zeggen, tot de volgende keer. En we zien ons op kanaal 44 op zaterdagmiddag. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.